Een goeie. Wat ben je nou van? Even varen, hè? Ja? Ja, mooi weer. We zijn in de West. We komen van Leeuwarden. Oké. Dus van Leeuwarden willen we hier even heen varen. Dat doen we altijd even. Nou, als het mooi weer wordt, dan, dan moest er even uit, of niet? Van wie ben je? Van hier. Van hier. Ja. Over Friesland. Oh, komen wij op tv? Oh, waar weet? Nou, het hangt er af wat voor zin die al hebben, hè? Serieus? Zou ik wel leuk vinden om dit weer uitzenden. Ja? Dat is eigenlijk een verste route. Ja, want hier heeft ook toiletten. Dat is even... Ja, want dat is moeilijk, hè? Ja, dat is moeilijk, hè? Want we hebben nog geen wc aan boord, dus. Ja. Nee? Ja. Maar je moet wel een keer nodig, denk ik, had je Ja, daarom. Dan ga ik even naar de wouden daar. Wc nou. Dat man heeft makkelijk, hè? Ja? Ja, toch? Die haalt even aan de kant even te vroeg Ja, halen en... hè? Daarom, die kunnen makkelijk lozen, hè? Ja. Wij niet dus. Ja. Maar ja. Dat is toch een sigaken, hè? Of niet? Nee? Ja, nou, nee, ook niet. Nou, jammer. Wil je ook in gaan zijn naar je broeken? Ja, valvetje. Oh, Hè? hij is nog net op. Nee, nee, doorske, hè? Oh. Doorske van je, Wat joh. zit er allemaal in? Sigaren en een vrouw peuken, hè? Ja. Ja. Hè, sigaren. Nou ja, zonnebril. En vuur, hè, in verlangering. Ja. Ja. Ja, wij zijn echt varenmensen, joh. Ja? Ja. We gaan op zijn rubberboor, maar dat is niks. Dat hebben we dan. Nee, dat vind ik niks. Met zo'n, hoe heet zo'n ding? Kodiak. Ja, dat is niks. Dus is met die reet constant op dat rubber, man. Hou op. Dat vind ik niks. Ja, dat ben ik eerlijk in. Hoor. Nee, maar ik vind dat hè? niks zo'n boot. Weg met hoor, zei ik tegen die man. Dus die hebben we al verkocht hier, dat ding. Ja.